Dit is Daily Minutes PS, een bijdrage over populaire wetenschap in de ruimste betekenis. Katten als huisdier, oftewel de huiskat. Lang werd gedacht dat de domesticatie van katten in het oude Egypte begon. Wetenschappers nemen nu aan dat katten in het gebied van Noord-Afrika tot aan de Arabische staten, aangetrokken door muizen en andere knaagdieren die zich te goed deden aan door mensen verbouwde gewassen, zich in de buurt van de plaatsen waar mensen zich ophielden vestigden en dat ze zo door boeren in de tijd van zo'n 7 à 8000 jaar voor Christus tam werden gemaakt. Deze band tussen met name boeren en deze dieren hield vele duizenden jaren stand. Naarmate de landbouw zich steeds verder uitbreidde, breidde ook het tam maken van katten zich uit. Al die tijd vond er nog steeds uitgebreid geen uitwisseling plaats tussen de populaties tamme en wilde katten, iets wat nu niet meer gangbaar is en in landen als Nederland zelfs verboden is. In tegenstelling tot met name honden is bij het fokken met katten nooit op gedrag gefokt, alleen op uiterlijke kenmerken. Katten, behalve misschien naaktkatten die zonder zonnebrand en zonder haren snel door de zon verbranden, kunnen zich als wilde kat ook prima redden, ook als ze lange tijd als huisdier hebben doorgebracht. Behalve kleur en een paar uiterlijke kenmerken is de bouw van de meeste katten niet noemenswaardig anders dan bij wilde katten. Het bewust fokken van kattenrassen stamt uit de 19e eeuw, hoewel er oudere kattenrassen zijn, zoals bijvoorbeeld de Noorse boskat, het oudste kattenras dat er is en voorvader van de bekendere Maine Coon. Katten als huisdier zijn echt enorm populair. Waarschijnlijk zijn er wereldwijd meer dan 600 of 700 miljoen katten die als huisdier worden gehouden. In de relatie met mensen worden katten als ongevaarlijk gezien, in tegenstelling tot sommige honden. Toch belanden er in de VS ongeveer 400.000 mensen jaarlijks op de eerste hulp na een agressieve beet van een kat. In de meeste gevallen was dat nadat de katten getreiterd werden of in het nauw gebracht. Er bestaat verschil van mening over of je een kat beter naar buiten kunt laten gaan of binnenhouden of niet. Met name onder deskundigen in de VS wordt daar heel anders over gedacht dan hier. Veel experts in de VS vinden het dieronvriendelijk om een kat de vrijheid te geven om naar buiten te gaan, terwijl men daar hier veel ruimdenkender over is. De levensduur van katten die geheel binnen verblijven of buiten verschilt verder vrij sterk. Katten van 10 jaar kunnen als bejaard worden beschouwd. Huiskatten overlijden meestal 11 tot 14 jaar oud. De oudste Nederlandse kat was ooit 28 jaar oud. De oudste kat ter wereld 38 jaar en 3 dagen. Verder leven fruitjes langer dan katers en heeft sterilisatie of castratie een positieve invloed op de gemiddelde levensduur. Een factor die de levensduur flink vermindert is obesitas of ondervoed zijn van katten. Binnenkatten leven langer dan buitenkatten. Er zit meer dan 10 jaar verschil in de levensduur tussen katten die uitsluitend binnenleven en katten die uitsluitend buiten leven. De eerste, volledig binnen dus, worden 15 tot 17 jaar oud en een kat die alleen buiten komt slechts 2 tot 5 jaar, waarbij belangrijke factoren zijn het risico op letsel, parasieten, vergiftiging en overdraagbare kattenziekten. Katten die alleen overdag buiten komen leven gemiddeld 2 tot 3 jaar korter dan katten die altijd binnen zijn. Belangrijk bij binnenkatten zijn het hebben van voldoende uitdagingen en voldoende beweging. De levensduur van katten in een afgesloten tuin verschilt niet zo heel veel van katten die permanent binnen doorbrengen. Bij raskatten verschilt de levensduur. Er zijn landen waar raskatten korter leven dan niet-raskatten en ook andersom. In de VS leven raskatten bijvoorbeeld langer en in de UK juist korter. Ook maakt het uit om wat voor ras het gaat. Van invloed is daarbij inteeltproblematiek die bij bepaalde rassen aanwezig is. Notabene, deze tekst is geheel geschreven door ondergetekende, maar leunt zwaar op de informatie over dit onderwerp op Wikipedia. Daily Minutes PS is copyright Peter John Productions. Titelmuziek is van Blasco, Creative Commons 2.0.